kumsanya kumuntu kumsanya tani mekosi niemand niswoseni ik kom zo lang weer begrafenis zo is het zo voor niet voor kost krijgen gaan staan gaan weg alle moet zeker kost het wat zei ze nou net reisen kool nee hij moet hulle vlees kook ik gaan weg aan like heel dag weg hulle moet vlees kook ik gaan niet van niet begrafenis toe kom ik het lang gestaan bij hij begrafenis warme zo'n boop mee kom dan die ja ik zoek mijn kost en gaan samen weg is zo Hello. Kan je lang bak van mij geen aanstaan je niet alleen ik moet bij nee mijn oma speelt hier zien ze kan niet lopen ik kijk naar ik heb het vragen gezegd ga niet lang bij de begrafenis maken je lang bak van mij gaan je niet aan los je poko viso ik kan zo mooi rok aan ja ik kan zo lang bij de lijn staan Ansera ik is ook hier Ansera ik nog een kosse kring